Bij een ongeluk op de Herenweg in Wilnis is woensdagavond een scooterrijder gewond geraakt. Waarschijnlijk wilde een automobilist afslaan naar de inrit van een woning, maar zag daarbij de scooter over het hoofd. De bestuurder ramde de zijkant van de auto. Zijn helm belandde in de sloot en de scooter schoof door tegen een geparkeerde auto aan. Ambulancepersoneel heeft zich over de jongen ontfermd.